iets gehoord, Piet. Wat heb je gehoord? Ja, dat de oudste Piet voor jullie gaat stoppen. Oudste Piet. Ja, hoofdpiet. Hij komt, die lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Mijn hartje klopt zo blij. Wat brengt hij jou, wat brengt hij mij, wat brengt hij jou en mij? Wie zoet was kok, wie stout was krijgt de roe. Hij komt, die lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Het is bijna zover. Na een jaar lang wachten komt Sinterklaas weer terug naar Zeeland. Hij kan elk moment aankomen hier op de kade in Sas van Gent. Ik ben benieuwd of we een glimp van hem gaan opvangen. Vind je het spannend? Ja, Op wie sta je te wachten? op Sinterklaas. Hey. We zijn op tv, VIP. Nee. Dat ben ik. Ja, VIP. We zijn op tv. Het is allemaal nep. Het is allemaal nep. Kom op. Hè? Op wie wacht jij? Op een Sinterklaas. Ben jij lief geweest dit jaar? Nee, ik ben heel stout geweest. Oh, je echt? Is Sinterklaas bij jou al geweest dan? Nee, Maar hoe kan dat nou? ik heb ze gewoon van thuis in mijn zakje getopt. Hebben jullie ook pepernoten thuis? Ja? Nou, Sinterklaas heeft mij nog geen pepernoten gegeven. Oeh, dat ruikt lekker. En lavendel. Is dat voor het paard? Nee. Voor Sinterklaas? Ja. Lief geweest dit jaar? Ik moet nu wel ja zeggen. Ja, tuurlijk. Ben je lief geweest dit jaar? Ja? Wat hoop je dan van Sinterklaas te krijgen? Pepernoten? Sinterklaas komt er zo aan, hè? Ja. Zou die zo op tijd zijn, denk je? Ja, dat denk ik wel. Ik ben wel benieuwd, want het duurt wel erg lang, toch? Ja. Ja. Hoe lang ben je een beetje klaar mee? Ja, ik zie hem. Echt waar? Daar. Oh, daar! Ik zie het, ja. Daar is hij dan toch, hoor. Ik vond het wel even spannend. Zie ginds komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Op zijn paardje het dek op en neer. Waaien de wimpels al heen en al. Sinterklaas, we zijn zo blij dat u er bent. Het leek bijna te laat te komen. Ja, dat was ook bijna zo. Hè? Wat ging er nou mis? Welke Nou, Piet had dat op zijn geweten? Ja, nou, dat zat De niet... wegwijspiet. Ja, De wegwijspiet. Ja, de wegwijspiet die was natuurlijk helemaal in verwarring, want we zijn eerst een stuk met de trein gekomen. En we zijn nu heel snel vanuit de trein in de boot moeten stappen. En we zijn blij dat we Sas van Gent weer met de boot konden aankomen. Hè. Dat is natuurlijk, dat vinden wij het allermooiste. Het is altijd een feest om hier in Sas aan te komen. Ja, en jullie maken er een feestje van. Ja, altijd. Maar wat wil je met zoveel kinderen? Wat staat er nou nog straks op de planning? Nou, straks gaan we een toneelstuk doen in de statie, wat we in Spanje hebben beleefd. Hoe vindt u dat Sinterklaas er weer is? Ja, fantastisch hè. De kinderen hebben daar lang naar uitgekeken en ja, dit is het moment. En het is toch altijd leuk dat je dan met mooi weer kan ontvangen. U zegt de kinderen, maar u toch ook wel mag ik hopen? Ik uiteraard ook. Heeft u uw schoen al gezet? Mijn schoen die staat klaar. Maat 42. Nou, dat kan heel wat in, hè? Daar kan heel wat in, dus ik ben benieuwd wat hij meegebracht heeft. En wat heb je aan Sinterklaas gevraagd? Heb je een verlanglijstje gemaakt? Nog niet. Nog niet. Wat komt erop te staan? Weet je dat al? Nee, een nieuw Barbie of zo? Oh nee, dat is geen Barbie. Nee, geen... Oh, sorry. Paarden... Lego? Ja. Vind ik ook een goed idee. Wat heb je gevraagd? Ja, PlayStation 4 Pro, 100k. Nou, dat moet wel lukken. Zeg Piet, Ja, wie is jullie oudste Piet? de hoofdpiet is momenteel de oudste Piet. En heb ik nou gehoord dat hij gaat stoppen? Ja, nou, het schijnt dat de hoofdpiet gaat stoppen, maar we gaan straks tijdens het toneelstukje zien wat er echt gaat gebeuren. Maar jullie zeggen er helemaal niks over, hè? Nee, dat mogen wij nog niet Word zeggen. jij de nieuwe hoofdpiet? Nee, ik word het nog niet. Het is nog niet zeker of we een nieuwe hoofdpiet krijgen. Echt niet? Nee, Wat moet een hoofdpiet kunnen? een hoofdpiet die moet heel goed Sinterklaas kunnen helpen. En die moet Sinterklaas helpen bij alles wat hij het hele jaar doet. Ja. En alles bijhouden voor Sinterklaas. En Sinterklaas helpen dus? Ja, En eigenlijk helpen. alles wat Sinterklaas geen tijd voor heeft. Gewoon heel veel helpen. Heel veel helpen.
Sinterklaas, u bent er gewoon voor iedereen. Ook voor iedereen. Ik ben er ook voor oudere mensen. Hè. Jong en oud. Ja, Mag iedereen hun schoentje zetten dan vanavond? Wat zegt u? Mag dan iedereen hun Ja, schoentje iedereen, zetten? en ook de ouderen mogen ze hun schoenen zetten. Oh, nou, dan mogen wij ook nog meedoen. Ja, weet je wat het is? Hè? Ja, in ons, hè, zelfs in mij, huist altijd nog een klein beetje het kind. Hè? Ja. Ja. Ja, ik herken dat, Sinterklaas. Ik zal eens een geheimpje verklappen. En dat is, ik zet soms zelf ook nog wel eens mijn schoen. En wie vult hem dan? Zwarte Piet, de Ja? hoofdpiet. Ja, doet u dat? En de hoofdpiet zet hem dan ook wel eens en dan gooi ik er een cadeautje in. Maar jullie worden We gaan geroepen. eens kijken wat de kleine kinderen gaan zingen. Ik zou want zeggen- we zitten vol ongeduld te wachten. Dus wij gaan nu naar de zaal. En dan gaan we daar eens kijken naar de mooie voorstelling van de Zwarte Pieten. Wij zijn heel benieuwd ook. Heel benieuwd. En we zingen en we springen en we zijn. Hoofdpiet en ik gaan met pensioen. Wat? Ja, met pensioen. Wat is dat? Wij gaan met pensioen en dan hoeven we lekker niks meer te doen. Dat rijmt, hè, Sinterklaas? Ja, maar dat kan niet, kinderen. Ja, maar- Sinterklaas kan niet met pensioenen. Dat kan toch kan niet? niet, hè? Zullen we toch maar blijven, kinderen? Moeten ze blijven? Ik hoor jullie niet. Moeten ze blijven? Ja, Ja! nou, weet je wat? Afgesproken, wij blijven. Yo! Als Sinterklaas, u blijft toch. Jullie blijven toch? Ja, we moeten wel, hè. U heeft het wel gezien, hè. De kindertjes die willen graag hebben dat wij blijven, dus wij blijven gewoon. En wat moeten wij ook zonder Sinterklaasfeest? Ja, dat is gewoon zo. En als je kijkt hoe enthousiast de kinderen hier zijn, dan worden wij ook heel erg blij van. Dus ja, dan kunnen wij gewoon niet stoppen. Dus we zijn volgend jaar weer gewoon heel keurig netjes terug. Zo, wat een opluchting. Sinterklaas die blijft dus gewoon. Dus volgend jaar kunnen we gewoon weer Sinterklaas vieren. Maar ik moet nu wel gauw naar huis, want ik moet mijn schoen nog zetten. En dan is het wel handig. En Sinterklaas heeft nog heel veel te doen. Ben jij eigenlijk wel lief geweest, Olaf? Ik ben altijd lief. Altijd, ja toch? Ja, dan mag je ook je schoentje zetten.